Beste leerlingen van HAVO4. In deze shortpoint ga ik het hebben over immigratie, integratie en segregatie op Curaçao. Ik gebruik daarbij dit boek, hoofdstuk 5, maar ik pas het toe op Curaçao. Ik gebruik ook nog een website, dat is www.curaçao.cw, om iets te vertellen over immigratie naar Curaçao en over de invloed van de olieraffinaderij, die kwam rond de jaren 20. Daar heb ik een volgende sheet voor nodig. Die moet ik dan wel even doen. En dat is deze. Bon. Ja. Die raffinaderij, oftewel de Shell, had grote invloed, want hij zorgde voor heel veel migratie naar Curaçao. Van heel de wereld, van Libanon tot Sint Maarten tot Colombia, kwamen allerlei mensen, geschoolde mensen, om te werken in de olieraffinaderij. Dat trok ook kleine handelaren aan, want die mensen moesten ook leven en boodschappen doen en een ijsje halen. En zo zorgde voor totaal, samen zorgde dat voor heel veel werkgelegenheid. Dat vlakte een beetje af in de jaren 60 en 70, want er kwam automatisering, er waren veel minder mensen nodig. Toch kwamen in de jaren 80 weer nieuwe groepen naar Curaçao toe. En dat kwam omdat er op Curaçao een redelijke welvaart was. En dat trok mensen aan, omdat dat in heel veel Caribische eilanden niet was. Dus van mensen van Haiti tot in Zuid-Amerika, Colombia, trokken naar Curaçao.